De Schleswig-Holstein, onder die naam had de Spathoek 22 jaar lang op het Duitse waard veen. Er kunnen 170 passagiers en 44 auto's op. De EVT kocht het schip in februari van dit jaar voor 2,6 miljoen euro. Van juni af zou de Spathoek officieel inzet worden, maar de inspectie vond van net. De EVT zou net onder veiligheidseisen voldwaan. Zo moet er onder oren van goed €1 miljoen een evacuatiesysteem geïnstalleerd worden. Nou, dat is een veiligheidssysteem waar de Holland-Amerika-lijn nog niet mee vaart. Maar wij zijn er tot verplicht. En dat is een evacuatiesysteem waarbij passagiers het schip kunnen verlaten middels een zogenoemde chute. Een soort stortkoker die langs de scheepswand komt te hangen en dan de mensen veilig naar de vlot begeleidt. De oude man is er al heel wat verspiekeren in de Spathoek. Er is een nagelnije keuken in kom en ook de motor is weer helemaal up-to-date. Bob op het dek maakt nog wel het een nog gebeuren om de inspectie tevreden te stellen. Ja, als je hier kijkt, zie je gewoon een standaard MOB-boot. Voldoet perfect. Is ook recentelijk nog goedgekeurd in Duitsland. En dit moet vervangen worden voor een fast rescue boot. Niet alleen aan bakboord, maar ook aan de stuurboordkant moet er een komen. Ja, en dat zijn van die dingen dat wij wel eens denken van, het gaat wel erg ver. En in zijn reddingssloep kost het goed €40.000. En daarin de kosten hield het meer op voor de EVT. Hoe lang kan de rederij dat nog volhouden? We zijn bezig met een herstructurering binnen EVT. Waarbij de 3 initiatiefnemers, Piet Smit, Bernard Haantjes en ondergetekende, een stapje terug zullen doen. En het maatschappelijk draagvlak van de rederij zullen vergroten. En dan gaan we ervan uit dat medio januari de rederij van niet 3 is, maar van 30. En met die verkoop van aandelen komt er extra yield binnen. Eind maart kunnen de eerste passagiers aan boord. Daarvoor zal de Spathoek ook al inzet worden als vrachtschip.